Hier hingen de QR-code. Lekker, wat ga je maar leren? Oh, we stonden erop. Oh, sorry. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet op de planning. Wij zullen samen naar het documentaire, want Joet is het dan zover. De Chill TikTok race. Vorige week heb ik al mijn jaren druk op het sticker plakken geweest. Maar de QR-codes erop. En via die QR-code moeten ze alweer opdrachten doen. Die ben er weer insprutsen terug squallen. Dus, en als eindlocatie gaan ze het dokum. En wij willen wel eens even zien wat ze daar voor eindopdracht doen moeten. En dan Joen, echt nog wat leuks, want de Westrijn had weer haar een eindmusical hier in de theatertuin. Dus daar ga ik zeker even zien. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Kom jongens, begin. Hoe ziet het ook alweer, Jara? Zit je goed? Ja. Vlak maar, je valt toch erdoor. Oké. Hoe ziet het ook alweer? Wist u het nog? Ja, ja, hoe mag ik dit lezen? Jennifer en Hieke, die doen de Chill TikTok race Chin, Gijske en Willem. Ja. En ze moesten elk starten in een Friese stad. En in elke Friese stad stond dan een QR-code. Dus de QR-code moesten ze scannen en dan had een squalle, die houdt ze dan een opdracht. Bigelix, gaan op de foto met een Duitse toerist of zo wat. En dan komen ze steeds een stad en dan ben ik Peer Dwarkes door mij. Dan komen ze steeds verder. En dan kunnen ze punten vertellen. En hier in Dokkum is het eindpunt. En daar moeten ze dus zien elkaar suppen, toch weer? Ja, ze doen een wedstrijd, ze moeten zien elkaar suppen. Ja. En degene die het snelste zeg maar, die er is, die mij oefenen met suppen. Ja. En degene die het meeste punten had, Krijgt voorsprong. krijgt voorsprong. Ja. En dan uiteindelijk worden al de tiert en al die punten worden dan opteld. En waar het dan het meeste aantal punten had, die gaat won, denk ik. Ja. En we zijn dus nu bij het eindstation. En zat het nou liekend. Ik had dus hier de hele dag wat volgen. Ben zo goed als in Dokkum. Dus ik denk dat we ongeveer tegelijk aankomen. Ik ben heel benieuwd wat ze doen. Ja. We zullen het zien. Hier hingen de QR-code. En tante zei ze binnen al. Daar? Ik zeg al wat bekende kapjes, maar we zijn zien. Nou jongens, en ze binnen er. Applaus! Hey! Hoe weer het? Je mag je nog net vol vertellen, maar hoe weer het? Gewoon even een pivot. Ja, ik vond het echt fantastisch. Ik heb hele leuke dingen neer. Ja? Ja. Echt, de eerste opdracht die we hier nu echt super tof. Ja. Maar het is wel heel nieuwsgierig, hè? En hier. Nou, we hebben net al helemaal leuke dingen neer. Ik wil stomme dingen. Ja, vreselijke ding. Vreselijke dingen. Ik Ja, ben wel een beetje hier beneden de gym nog niet in, want bij je zoiets van een beetje asje. Maar Ja. dat ging wel goed. Oké. dat ik een soort van, nou, wat dit Ja, ja. dat weet Dat ik wel goed. niet. Ja, maar dat hebben wij ik wel één keer gehad. Ja. Dat we hier denken, dat moesten we dan. En toen zeggen we wat het weer, die klas hier, dat is heel leuk verteld. En toen stonden we er en dachten we, oké, nou. Dat was succes. Nou, oké dan maar, vooruit. Ja, want je moest de hele tijd een QR-code scannen en dan kreeg je een opdracht van een klas. Dat weer het idee, hè? Dat weer echt superleuk. En dit is de eind. Waar we hier als eerst? Eindelijk. En hoeveel skilde dat? Nog een minuut. Nog een minuut. Nee, dus dan krijg je nog iets vastsprong, begreep ik. Ja, van jongen. Nou, we krijgen nou nog een minuut oefentijd. Ja? In aanstaan nog vertellen hoeveel punten hebben. Ja. En het team met de meeste punten gaat het punten verdubbelen in secondes eruit. Dus je kan nog alle Kun kanten. je nog alle kanten op weer. Super leuk. En je gaat ook correct even, want ze zijn wat aan het installeren, dus je mag correct even pauze. Ja. En dan ga je maar aan de eerste oefening Ja. en dan ga je maar los. Ja. En wat los betekent? Geen idee. Wij weten het echt net. Ik weet al in dat Jim hier komt zo. Dus, nou, super leuk. Heel veel succes en wij zullen je hem aanmoedigen, hè? Want wie hadden even je jaar op van welk team bestaan? Je kent Jennifer. Zaak van welk team win wie? Van Willem en? Gijske. Zet hem op, jongens. Kom op. We zullen eens even vielen hoe koud het wetter is. Op zich? Op de haan is het net zo koud, maar ik denk dat het wel zo koud. Wat vies toe zaken? Maar hoe jipper, hoe kouder toch? Want het bovenste laagje is het warmst. Nee, dat is toch net bieskoud, dat is te jip. Zo, dit zijn de subplanken, maar het zie je aan zo'n op, Hilda. Maar als je het vaart, dat is nog enger. Ja. Je bent hem eerst. Yes, Eerst kom in op, taco. nee. Super cool.
En dat betekent dus dat je 8 minuten de tijd hebt om te oefenen op de service. Oké. Superleuk. Hast du het zin in, guys? Fantastisch, ik ben droebleur en dan ben ik toch nog weer. Ja, ik val er sowieso in. Nou, ik zou zeggen, neem je hem 8 minuten om te oefenen, een beetje balans vinden en zet hem op. Zo guys, kan dat wel kennen? Nee. Ja? Nou, nee. Oeh, dit is wel spannend. Ja, als het prima te man. Als het iemand heel luistert, het beste. Voor het in één keer 3 zes, dan in één keer de trot, dan is het klaar. Nou, daar gingen ze. Nou, daar gaan we niet zo. Nou, 8 minuten tijd om een beetje te oefenen, een beetje balans te vinden. Ja, is dat lang? Ja, nou, dat was maar net, toch? Ja. Oh, god. Oh, het is echt helemaal niks. Nee, ik hier zitten. Mag ik zitten? Ja, ja. Ja. Ik hoor de oorkant. Oh nee, ik ben hem op deze kant. Nou, daar gingen ze. Ze gingen er hartstikke zaken. Ik ben wel benieuwd welk team de meeste punten. Ja, kijk, dat weten we nog net, hè? Kom maar eens zo achter. En nou dan, en nou dan. Ja! Oh, jongens, jongens. Ik weet al wat is het tactiek met allemaal op de knippels. Niet doe investeren, want dat valt. Allemaal op de knippels. Ik ga niet beter. Dat is de tip, Jelle. Of op die kont zetten. Dat is eigenlijk het beter. Ze krijgen even wat tekst uitlezen. Ik denk dat dat wel verstandig is. Let hier maar op ondertussen. Ja. Als je de shit guys kan. Daarom kunnen wij bedding in zitten, want ze hun hel je Ja. terug om te stingen. Die moenen. Oh, maar Sint Twaan is echt lastig, hè? Want dan helpt het elkaar uit balans, hè? Dat is het. Nou, het wordt toch wel een beetje lastig, dacht ik, hè? Ja. Kom maar goed. En wat denk je? Wat het wat? Nou, als ik dit zo zie, dan denk ik dat weer me makkelijk. Maar het ding stuk wint. Gijske? Gijske, Willem of Friek en Jennifer? Mag maar het winnen. Gijske? Die Gijske wijst naar de post. Ja, en daarna zit alle oorslijn en stikt en dat is net als wij. Nou, daar gaan ze, jongens. Ik ben benieuwd. Aan bekeren, wat ze bekeren. Dus zullen zien of we eraan op tijd komen kennen. Maar eerst even zien hoe het hier wij gaan. Ja. Oké, jongens. Ik mag je maar tellen, ja? Oké. Ben je er klaar voor? Ja! Meisje er een mooie race van. En je moet dus voor jou tellen, wachtje. 3, 2, 1, go! Go, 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 go! 2, 3, 4. Zet hem op, jongens. Daar gaan ze. Woe! Dan zien we daar snel. Hun gaan best wel snel. Ook op 10 biedt keerpunt komen. We gaan even zien hoe dat gaat. Shit, kom er aan. Ja. Kom, we gaan naar de bregen. Kom eens onder uw strop. Ga naar de bregen. Woehoe! Oh, en daar komen de oren, hè, al. Ja. Cool, dit is wel echt een spannende race. Ik heb een blik op. Even zwaaien, jongens. Zet hem op. Nee, ga je net zwaaien? Nou, dat snap ik net. Ja. Ik zwaai hem. Kom op, Hieke. Kom op, Jennifer. Woe! Je bent echt, je bent als een speer. Deze speelt de bal, gelijk in deze ronde Jennifer. Oeh. Hoe speelt het de bal? Gewoon misschien afstappen en terug maar net. Oh, ik denk dat valt ze erin. Oh, joh. En dan gaan ze hier keren, denk ik, op het einde. En dan maakt ze weer waarom. Hé, droontje. Dit is groot. Droontje. Keren. Het lijkt een beetje op een spintje, dat is een droom. Oh, daar. Oh my god. Shit, die net. Waar is er? Ben je wel een beetje wurg? Ja. Oeh, je bent er nou net. Hoe snel?
Dan zei ze, kom op Gijske. Zet hem op. Zeg maar, kom op. Kom op. En dan ging ik wel hier zitten. Ja, ik denk dat hun eigenlijk winnen is. Echt nergens. En dit wordt snel, ja? Hun. Ja. Dit wel. Hoeveel seconden verschil? Wanneer stopt het hier? Geloof van echt 23. Geef nog even zwaaien. Doei! Zwaaien met zakken. Doei doei! Nou, dit wie toch wel leuk en rete spannend. De uitslag weet ik echt nog net. Dat zal Haase wel bekendmaken worden. Ben je nou echt heel nieuwsgierig? Check dan de Chill TikTok race op de Chill app of op YouTube. En ja, ik ben heel benieuwd. De jeugd haalt nog even een ijscode erop. Wij zitten vast naar de auto. En dan joe nog even leuk de eindmusical van de Westrain bij ons in de theatertuin. Dus ja, tabbedij. Oh, kom snel. Ja. Woe! Oh, lekker. Shit, daar komen ze aan, Hilda. Lekker. Wat ga je maar leren? Oh, we stond druppel. Oh, sorry. Shit. Ja. Oh ja. Allemachtig. Heb ik net liet zo wat? Nee. Jongen. Goed even eromheen een slikje zaken, want die drupt om het leven. Lekker. Nou, lekker Rita. Ga je op naar Broeksterwaard? Wat doe je? Wat doe je? Hilda, die kapper had ook in Jimmy Buck en toen ging ik haar kietelen. Oeh. Ik zal die kietelen. Hey, wil je met mij naar de theatertuin? Want daar hebben we een eindmusical van de Westrain. Doe eens even een kwantje van Hilda. Zullen we niet leesjes pakken? Zie Oh, Crocs. Ja, maar ik. Doe maar op. wat leesjes. Ja, zeker maar. Maar ik wil leesjes pakken. Wat was het? Leesjes? Oké. Help of ik zit leuk. Ja, drukken. Ja. 63. En maak je eens even zien wat ik hier heb. Deze die had Jelke van Medje ophellen. Die had Teune Spitsmaker van Future Relics. En dit weer de prijs van Best Bands. Best. Dat is Dat is een beetje stikken, hè? Ja. Lees mijn del, maak het mijn blauw. Voor Best Dance Couple van het Rockabilly Fest. En die komen miljoen op hem. Dus die neem ik even mij naar achter. Die zullen direct achterkomen. Dus super cool als dit keer. Is echt vet knap. Dus ja, die hier dat zou on u skonken om wij te gaan naar het beste dongerskappeltje. Nou ja, en dan ben Jacob en Grietje weer, zat je hem zien, hè? Dus die kikken aan mooi weer aan. Trek wat. Gekkie. Nou, let nou eens even een actiesje, Shaggy. Kijk een mooie onderaan. Je wist. Wat zei? De trucjes, man, hè? De trucendoos. Kaak, zit ik mijn tillen? Zullen we even zien wat ze er van brouwd had dit hier. Dit is nou de hoeveelste keer in het jaar? Vierde? Steeds vierde keer dat ze hier hun eindmusical doen. Nou, het is altijd best wel heel leuk in elkaar zetten. Echt maar decor dingen en al die leuke outfits. En ik echt wel een cool verhaal. Dus ja, ik ben benieuwd wat ze dit hier op een plank brengen. Zij van de morgen aan het oefenen was, aan het repeteren was. Ben ze daarna weer naar Squalling hier. En dan ben ze hier van een beetje weg aan. Dan is nou even een snackje. En dan komen aan de ouders en pakenbeppers en broers en zussen. En dan gaan ze los. Maar ze zijn nou even lekker rond voetbal en even wat oude woorden. Krijg wat. In het begin, jongens. Daar komen ze al op. Joel, en die heeft het heel druk met. En dat Ja, dat is een breed man wel. Piepjes vast. Piepjes vast. Ik sta hier met de directeur van Museum Kunst aan de Kust. Mevrouw, ik zeg het niet vaak, maar echt niet normaal. Doe jij eens normaal? Hoe kan ik normaal doen? Ik zie het helemaal voor me. Iedereen bij elkaar in de beste beachclub van de wereld. Alleen nog een naam voor de club. Beachclub, niet normaal. Wat denken jullie van me, Tess? Dit plekje is toch fantastisch? Oké, altijd nog een hele expeditie. Niet normaal. Surfen, had
Nou jongens, wij zullen in huis, want dit famke mat op bedje. Zaken bleef ook nog helemaal jaren. Die vinden het machtig mooi. Voor Eeldo is het dan toch wel wat, wordt het gauw te lang. Vond je het mooi, hè? Ja, dan. Ja, die komen aan. Wat vond je het leuk? Vind je het mooi een doosje? Ja. En Ipi, hey. Ipi is een nicht van Jara. En wat spelen die? Een vlogster. Kijk zo eens met hem. Dat is toch grappig? Dat is wel geinig. Nee, altijd hartstikke leuk. Wij zullen heel weer naar bed zien. Het weer een hele leuke dag met van alles en nog wat. Nee joh, nee, heel wel nooit erbij. Het is nooit burg, hè. En nou, we hebben vanmiddag eerst een Dokkumbest, want daar eindigde de chill TikTok race. Echt te gek. Moesten ze super chillen qua. Nou, ze waren al je bloed fanatiek. Heel leuk om te zien. Waar nooit uiteindelijk de winnaar worden is, ik weet het dan net, want ze moesten nog punten tellen en alles. Dus wil je hem dat echt weten? Check dan op Chill, de Chill TikTok race en ja, ondervien waar de winnaar is. Ik ben zelf ook heel nieuwsgierig. En van die jongen dus de eindmusical van de wedstrijd van de Bouwstien. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net het Chill app te downloaden voor de tablet als telefoon. Om het een eigen chitslag. Hey hoi. Hey hoi! Ja, jullie ding. Deze. Hey hoi! En kaartjes zijn in een buffet bent. Dat is weer goed. Doei!